Goedenavond, heren. Heb je er een beetje zin in, hè? Ja, het is bijna kerst en dat is voor mij immer in de tijd dat ik eens even terugkijk naar afgelopen jaar. En de grootste vraag die bij mij opkomt is, hebben we weer nog wel begrip voor elkaar? En dan moet ik altijd denken aan afgelopen kerstmis. We gingen met de ganse familie naar de nachtmis. En na de mis komt de bestuur naar me toe en zei de Bas, heb zich ook in de kerstwunsch gedaan? Ja, ik zeg, ik heb me een nagelnieuwe Ferrari gewünscht. Ja, zei dat ken ik wie leven niet met aankomen, heb ze niks anders. Ja, ik wil dat ik eens meer begrip kon opbrengen voor de vrouw. Zeg, zei dat de Ferrari, wat voor een kleur moet dat zijn? En zo gaat dat ook in de politiek. Hè. Die wil niet met die niet met hem. Daar heb ik een liedje op gemaakt. Zo wie Herman Vinkers zei, het nummer door 43 seconden, dus je verveelde geen minuut. De verkiezingen, de uitslag, nu al een lastig geval. We de jetten met klaver, nee met bontebal. Van der Plas en Jezelkus hebben het net niet gered, dus. Geen vrouw als president, maar wordt het dan een vent. Het land dat moet bestuurd worden, dat is nu de plicht. Is het niet met een kerel of een vrouw, dan maar met een nicht. Er is nu trouwens een vrouwenbeweging die heet Free the Nipple. Kent je die? Ja, even kort gezegd, ze mogen weer los in de blues hangen. Mijn vrouw doet ook een nep. Nou, ik zeg het hangen is in elk geval een geluk, ja. Ja, en ik ben nu een mannelijke tijgerhanger, de begoos, hè. Free the Snikkel. Ja, ik vond de naam een tikkie ordinair, dus ik heb er nu Free Willy van gemaakt. Ja, daar hou ik gelijk Extinction Rebellion achter me gaan. Ze vonden de discriminatie van de orka. Hou eens op zich een punt, hè. Nee, maar ik zei, je moest sowieso tegenwoordig gewoon uitkijken naar wat ze allemaal zeggen. Ik kom hier net het theater binnen, vroeg me eens, hoe is de wc? Ik verwies hem naar het damestoilet. Bleek het een genderneutraal eems te zijn. Ik denk, oh god, als er zich meneer op zijn pik getrapt vult nu, hè. Zeg, in de wereld zit ook vol allergieën en lactose, koemelk, eiwit, allergie. Ik zeg net nog tegen Ton Meijs een pilsje. Nee, zegt er, ik heb een glutenintolerantie. Ik zeg, wat is dat? Ja, zegt er, als ik op een avond 40 glazen bier drink, zegt er, heb ik vandaag dan ook koppie, dat wil ze niet weten, hè. Weet je hoe mijn allergie zit? In de verengelsing van de taal. Ik hoor de kids niks anders roepen als OMG, what the fuck, awkward, awesome. Ik zeg, ik vind die verengelsing van de taal, ik vind het echt not done, hè. Zeg, en op vandaag weet ze sowieso niet meer of het fake is of echt, ja. Pak dus nu de kapper bij ons in het dorp. Nu hebben ze afgelopen week hem gesnaaid met illegale drank- en sigarettenverkoop. Ik zeg, ik kom al jaren, maar ik zeg, ik heb er nooit van gemerkt, hè, dat de kapper is. Ik zo het vorige week, zo ik met Bart Storken bij de kapper. Zet de kapper tegen Bart Storken, meneer, zegt er, zal ik nooit scherrig een oude klonje opdoen? Nee, zegt Bart, laat zitten, zegt er. Dan meent mijn vrouw dadelijk dat ik in een horentent ben geweest. En de kapper vroeg dat het mij, zal ik dat opdoen? Ja, ik zeg, mij kan ze het rustig opdoen. Zeg, mijn vrouw, die weet niet wie het ruikt in een horentent. Hey, ik ben er legends geweest bij de dame van Lichtenzeen en ik kom toe en ik denk, ja, nu zult ze zich toch wel moeten gaan verantwoorden. Ik denk, weet je wat ze doet? Nu zet zich met een krietje, zet ze een blauw puntje op haar kop. Dus ik kom er binnen en de vrouw zegt, hoe bent je geweest? Ik zeg, ik ben bij de horen geweest. Toen nu zullen ze ik zie dat ze best gaan biljarten. En ik vraag me zo af, je moet met de LHBTQIA+,
IA2 plus. Zeg, het klinkt verdomme of dat in een dyslect het alfabet proberen op te lepelen. Laat vroeg me geen zetten, hoe stuit dat dan voor LHBTQIA2 plus? Nou, ik zeg, dat zijn genderidentiteiten. Nou, ik zeg, in de plus zal de sponsor zijn of zo. Maar door dat hele gendergebeuren zijn ook die liedjes van vroeger in een Janzanger daglicht komen te staan. Hè. Pak dus nu dat liedje van Frits Rademakers. Wie ik nog een jongskoor. En Guus Meeuwis was in een tijd ook ver verroed, hè. Kledingstukken die van jou of mij kunnen zijn. Ik doe mensen niet op vandaag, hè. Pak dat liedje van Beppie Graf. Mine vogel is gevlogen. Er is dat moest ze mij niet voor. Nee, ik zeg, met een beetje pech hebben ze hem dik bij de buurvrouw eraan genaaid, hè. Ja, in zo'n land even weer, hè. Du kent ze op vandaag een dikpik krijgen van de buurvrouw. Ik denk, doodleuk, stuur ze de vrouw ook een keer zo'n dikpik. Oh ja, dik. Denk, ik zal hem toch een klein beetje moeten opwaarderen, hè. Ik denk, weet je wat ze dus? Nu hung ze hem dicht in een glas water. Dat vergruurt, hè. Heren, waren het tip het water niet te koud, hè. Ik stuur mijn vrouw dat dikpik, kreeg gelijk reactie terugzetten. Wat is dit voor een slappe pikwik? Vijf minuten later weer bericht. Oeh, sorry, zegt ze. Ik zie het al, hè. De bus naakslekken ontvangen. En dan over de AVG, de wet op de privacy. Dan vroeg ik me af en hoe stellen dat ze 30 jaar geleden die vrouw in een dikpik uit willen sturen. Ja, hoe ze het willen doen dan, hè? Ja, dan moest ze jetzt het kruid vat. Zo'n wegwerpcamera halen. Dem op goed geluid vol zit de truck hier, ging ik niet, hè. Dan gaat zo'n fotograaf, dan gaat het ontwikkelen. En moet dat nog iemand in zo'n geel mapje doen. Zeg, en in de pauze bij de kruidvat gaan de meisjes ook nog eens even kijken waar moe op vakantie is geweest in het dorp, hè. Dus dat zo een dikpik in een handje is, wil het hoofdlijnen wie die jong erop stuit, hè. En dan mogen ze hem dan nog zelf aflekken en toeplekken, hè. En ik vroeg me af, wie moet het nu met de jeugd op vandaag, hè? De jeugd op vandaag. Mijn zoon, die gaat de ganse zomer gaat nog van die stoekherrie-festivals. Ken je dat, stoekherrie? Weet je wat dat is? Ik zal het heel even uitleggen. Dat is bijvoorbeeld een nummer van John Tana. En daar zetten ze dan een beat onder. En de beat, die klinkt dan alsof iemand met ADHD en een vuurhamer op een ijzerkantelpoort betonhels uit dat vegen. Wieso, hè? En mijn zoon, hè, die weet er rustig van, hè? Ken je dat emoticoontje per app? Zo kijk dit chance weekend. En ik vraag me sowieso af, waarom moeten we de kinderen in een vreugdstadium al vertellen over de bloemetjes en de beetjes, over de lentekriebeltjes. Ik leed dat vroeger gewoon gebeuren. Ik weet nog wie die jong 4 jaar, we wandelen door het park, zitten er op een gegeven moment 2 hondjes op een. En dan denk ik, papa zegt er, wat zijn die hondjes aan het doen? Ja, kijk, de gast niet meer rijden. Zit die zijn kleine hondjes aan het maken. En s'avonds, ik wil nog eens een ouderwets nummertje maken met hem. Of ja, ze willen een nieuwe winterjas hebben. Ik zeg, Lette, kom maar even. Ik lig bovenop de vrouw, zuid op een gegeven moment. En man kan even papa zetten, wat bestoen en doen. Ja, dan wordt er niet meer rijden. Zeg, we zien kleine kindjes aan het maken.
papa zit er. Kent zijn mama niet omdraaien gebleven, een klein hondje. Dankjewel u, dankjewel.